Gaat hij nu gewoon recorden, zoals hij het moet doen. Kijk, Hij kan het wel. we zijn in de lucht. Maar Nee, we zijn dus niet in de lucht. we zijn op de harde schijf. Ja, we zijn op een harde schijf bezig. Voor Er een zit gewoon een micro SD. vleesdrijfje. Ja. Maar dat werkt prima. Heb je wel audio opgenomen de hele tijd? Ja. Dus we hebben wel 10 minuten, ga je dat er wel afknippen? Ja, Ja, dus dus we beginnen nu. we beginnen nu. Nu? Er is hiervoor niet 10 minuten met apparatuur gehandeld. Dit is het begin. Nee, dit is gewoon, dit het is ging allemaal helemaal vlekkeloos. Alleen plug and play. Ja. Ik zag je het aansluiten en het werkte in één keer. Ja, dat is heerlijk. Dat is de magie van de techniek van de hedendaagse generatie. Ja, maar dat is ook gewoon op de juiste locatie zitten. Ja, Hier dat gaat is mooi. nooit iets mis. Nee, zeker niet Nee. op technisch gebied. Nee, zeker niet. Met Nee. zoveel techniek gaat het ook Gewoon nooit 4G, twee streepjes en lekker gaan. met KPN. Ja, Want KPN. met Vodafone zou het sowieso niet lukken. Shit, ik wilde een keer terug naar hen misschien. Ja. Oh ja? Ja, een heel ander verhaal weer. ja. Nee, die post ik nog wel een keer op Facebook. Ik geloof dat we daar geen tijd voor hebben, want ik heb daar de nodige intriges voorbij zien komen. Nee, maar waar we wel zijn, en dat de mensen die meekijken, dus voor de podcastluisteraars, er is dus weer een YouTube-versie van, of een Facebook-versie, ligt aan waar je wilt gaan kijken. Maar we staan voor het V-monument. Ja, in de theaterhangar in Katwijk. Ja, dus dat kan alleen maar bij Soldaat van Oranje zijn. Ja, want jij hebt net 3 uur in een theaterzaal gezeten. Ja, ik mocht een half uurtje buiten. Een half uurtje buiten, ja, even luchten. Luchten, even naar de wc toe. Maar verder moest ik inderdaad braaf blijven zitten, ja. En, wat prima is. Want en dat ging goed. ja, de vraag is nu een beetje, kijk, het draait nu 7,5 jaar. Dat wordt natuurlijk... draait. Hey. Intended. ja. Maar ik ken een hoop mensen die daar ook lacherig over doen. Van 7,5 jaar, het is weer verlengd. Ja. 2,7 miljoen mensen. Maar snap je het? Tot het verlengd is. Nou, dat je als je nu zo de zaal uitkomt, al die denk je... jaren tot het verlengd is, ja. Snap je waar... Ik denk dat 2,7 nog zelfs te weinig is. Maar als je dan gaat kijken naar het Nederlandse landschap. Dus hoeveel mensen er zijn, hoeveel kinderen er zijn, hoeveel ouderen er zijn. En wat dus eigenlijk de markt is. Ja. Is denk ik de helft van de markt geweest. Nou, dus het is ons wel, zelfs, het is wel eens verteld dat verhalen in voorstellingen die gaan over Nederlandse verhalen. Ja. Die gaan vaak toch over een regionaal verhaal. Ja. Nou ja, dan heb je natuurlijk net gezegd dat Limburgers zich misschien wat minder aangesproken voelen tot dit verhaal. Dan. Ja. Maar dit wordt wel in ieder geval neergezet als een verhaal wat heel Nederland aan zou gaan. Ja. Er komen ook echt mensen met bussen van noord tot zuid, oost tot west komen hier naar die voorstelling kijken. Dat is wel iets unieks. En ik denk dat dat bij heel veel voorstellingen niet op die manier werkt. Als je gaat kijken naar bijvoorbeeld Lion King, is dat natuurlijk heel specifiek gericht op jeugd. Ja. Ouders met kinderen. Ja. En dit is gewoon papa, mama, opa en oma en de 2 kids gaan mee. Dus je zit gewoon al met 6. Dus moet je al met 2 auto's komen. Ja. Of een hele grote car hebben. En dan is natuurlijk het verhaal is dan misschien uniek. Maar ja, goed, zo'n zaal als deze, dat vind je helemaal nergens anders. Nee, het is speciaal gebouwd ervoor. Ja. Zoals ik kon zien in ieder geval, er zijn hele toffe YouTube-filmpjes waar heel veel in uitgelegd wordt. Ja. Dus voor de mensen die nog meer willen weten over de Soldaat van Oranje, ga zeker al die filmpjes kijken. Ja, dus we hebben een jaar geleden eigenlijk naar aanleiding van... Er wordt hier best wel op social media gedaan. Dus ook veel over de acteurs voorstellen, achtergrondinformatie. En op een gegeven moment, maar in de zomer is altijd een luwe periode. Want veel mensen zijn op vakantie, dus de social media wordt ook minder bekeken. Toen hadden wij op een gegeven moment het idee, ik en een company manager hier... om filmpjes te maken met achtergrondinformatie over alle locaties uit de voorstelling. En toen hebben we een filmpje of 10 gemaakt. En elk decor heeft zijn eigen filmpje. En dan gaan we achtergrondverhalen zoeken. Dus we zijn in Nederland en in Londen zijn we de locaties uit de voorstelling op gaan zoeken. Ja, alleen dat we dat konden doen was natuurlijk al hartstikke gaaf. Ja, en dat is ook een belangrijk iets, die verhalen vertellen. Je vertelt niet alleen dat verhaal in de theater van 3 uur, maar ook daarbuiten. Alles wat gepost wordt en geplaatst wordt en gemaakt wordt. Ja. Zelfs met op de Dam, op 4 mei denk ik dat het was. Ook op die manier uit je weer en laat je weer zien tot het een Nederlands verhaal is, dat het voor iedereen is. En dus dat er meerdere locaties in dit geval in dit spel zijn. Ja, het is natuurlijk niet alleen maar in één, hoe oneerbiedig het ook klinkt, een of ander achterkamertje is het geweest en that's it. Ja, er gaat natuurlijk wel hier heel erg om het blijven vertellen van dat verhaal. We horen van veel ouderen die hier in de zaal zitten dat ze zich eraan storen dat het op middelbare scholen zo slecht onderwezen wordt. Of dat het er heel weinig over gaat. Dat kinderen zich er weinig bij voor kunnen stellen of ook niet eens meer weten waar die oorlog precies over ging. Terwijl we nog wel 4 en 5 mei vieren ieder jaar. Dus om dat ook geen loze feestdagen te laten zijn, moet je wel weten waar we als land mee te maken hebben gehad of waar we vandaan komen. En Soldaat van Oranje is natuurlijk wel een voorstelling, een van de meest concrete voorstellingen nu. Om dat aan mensen te laten zien. Ik denk dat een groot deel van het succes ook is dat mensen
zelfs mensen die niet per se van musical houden, over de streep getrokken worden door iemand om je heen te komen. En dan in de zaal realiseren, maar hier moet ik met mijn ouders heen. En met mijn broers, mijn zussen, mijn kinderen. Dus heel veel mensen komen terug, ook om dat verhaal steeds maar aan mensen te laten zien. Dus ik denk dat wel een fijne of een goede functie heeft die het binnen Nederland heeft gekregen. En dan even voor een leek als mij, was het verschil tussen musical en toneelstuk? Toneelstuk wordt minder ingezongen of niet, zelfs niet ingezongen? Ja, toneelstuk wordt over het algemeen niet per se. Wij vinden de scheidslijn ook lastig hoor. Want de voorstelling heet officieel voluit Soldaat van Oranje de Musical. Ja. Hier achter de schermen praten ze echt van muziektheater. Dus we zien het als een toneelstuk met liedjes. Ja. Maar ja, het is ook een beetje... Het is ook een beetje millimeter geneuzel natuurlijk. Ja, maar het is niet dat je hier een sing-along aan mee doen bent, wat natuurlijk ook zou kunnen. Maar het kan allemaal. Nummers in. Ja. Maar het is niet dat de hoofdzaak is. Nee, dus daarom is het misschien ook wel voor heel veel mensen toegankelijk. Ja, het is ook als je nu ook wel in het proces kijkt naar hoe er gecast wordt. Er wordt voornamelijk gekeken naar mensen van toneelscholen in plaats van mensen van de musicalopleidingen. Dat is een voorkeur van de regisseur geweest. Maar dat is ook omdat de nadruk voor hun wel op de spelscènes ligt. En het dus in die zin een minder traditionele musical is die soms helemaal doorgecomponeerd zijn van begin tot eind. Maar daarbij heeft de muziek wel echt een belangrijke functie. Ik denk, goed. Ja, sowieso. Ja. Er zitten prachtige nummers in. Ja, maar het is minder zang en dans dan je misschien van andere musicals gewend bent. Er zit één heel mooi dansstukje in. ja. Maar ja, de scheidslijn vind ik ook vaag hoor. Ik vind het ook vaag. En ik zie het zelf ook als muziektheater, maar ik zie het eigenlijk... Ik val er ook niet over als mensen het een musical noemen. Want dat is het eigenlijk ook. Ja, het staat in je naam, dus dan moet je het ook maar... Ja, het is zo. Ja. Het had ook niet beter geklonken als het dan muziektheater of... Nee, dat klinkt ook... Het klinkt ineens heel Hollands, hè, muziektheater. Ja. Maar goed. Het waren toch 2 miljoen kaarten minder geweest. Ja, wie weet het, ja. Een soort kleinkunstvoorstelling, dat had ook gekund. Ja, met maar 3 mensen in de cast en dan in een spotje, op een dan moet je wel flink rennen. Ja, dat wel. Hè. Zullen we even voor gaan beginnen? Want we vallen nu gewoon midden in het feit dat ik net ben buiten komen lopen. Ja. Wat alleen maar leuk is, want het was echt heel leuk. Dus mensen die nog moeten gaan, ga alsjeblieft. Het is nu verlengd. Weer verlengd, nog steeds verlengd, altijd verlengd. Ja. Maar ze hebben ergens tot 2020 of zoiets, heb ik begrepen. Dus het zal ergens 2019 stoppen. Hoe bedoel je 2020? Ja. Zoals ik in ieder geval in de media las dat er een opvolger kwam in 2020. Ja, en ze zijn inderdaad met een nieuwe voorstelling bezig. Ik begin met het eind trouwens, maar dat maakt niet uit. Nee, ja, nu slaan we ineens een stuk over. Nee, ik weet dat het in ieder geval de producent die Soldaat heeft gemaakt, die is bezig met een nieuw stuk. Dat heet Nieuw Amsterdam. Ja. Ik geloof dat er een script is, dat ze een locatie aan het zoeken zijn, maar dat is niet hier. Dus dus ze kan gewoon door blijven spelen. In principe wel. Ik weet niet of ze dat... ik weet niet wat de plannen zijn daar verder. Maar vooralsnog spelen ze het hier uitverkocht. Dus is het bijna stom om ermee op te houden. Ook om de vraag van mensen toch ook wel is om het aan de gang te houden. Ja, oké. Dus ik weet het niet. Inmiddels weten we wel, toen ze hier begonnen was het nog een hele vliegbasis. En er is ook een plan om hier een woonwijk te maken. Daarom... er zijn Nederlanders zo goed in woonwijken maken. Op plekken waar je het niet moet doen. Nou ja, in hoeverre we er goed in zijn. Want de landingsbanen zijn hier wel al gestript. En er zijn her en der al wel bergen zand neergelegd. Maar de huizen, volgens mij, kunnen ze die pas neerzetten als de hangar hier weg is. Dus volgens mij houden ze de boel wel een beetje op. Ze gaan gewoon hier omheen bouwen. Ja. En dan gaan ze dan klagen van overlast. Op woensdagmiddag. Nou ja, daarbij geloof ik dat Katwijk en Noordwijk en de plaatsen hieromheen ook wel blij zijn met Soldaat van Oranje. Want er komen een hoop mensen deze hoek op die er anders niet gekomen waren. Dus ik heb eigenlijk geen idee. Kijk, het is mijn laatste week hè. En daarna lees ik het ook in de kranten. Dus spannend. Ja. Nou, dan zijn we inderdaad echt bij het einde begonnen. Dus laten we even naar voren gaan. Ja. Want ik denk dat het gewoon goed is om even jou voor te stellen. Je hebt een lijstje. 9 minuten. Ja, ik heb een lijstje. Ik begrijp me nooit voor mensen. Nu wel, want wil we even wat dingetjes weten. Maar nee, ik denk we hebben al niet gezegd dat jij Marcel Hartenveld bent. Nee, ik ben Marcel Hartenveld. Ja, hoi. Hallo. Hoi. Ja, en de Shark Talk hebben we ook nog niet gezegd. Maar Shark Talk. Maar dat is normaal in de Shark Talk om gewoon wat verder op te doen. Dat heeft ook geen zin om meteen maar gewoon mee te gaan roepen. Nee. Mensen hebben erop geklikt ook, toch? Dus die weten wel een beetje waar ze aan toe zijn. Ja, daarom. Ja, en anders is dit het eerste en dan is het... hoi. Of iemand heeft willekeurig Shark met een Q ingetikt in de podcast. Dat is wel heel willekeurig. Ja, dat weet je niet. Als dat is, mensen, laat even een comment achter en een 5-star rating, dan ben ik helemaal blij. Dan ben jij diegene. Ja, dan ben jij diegene en laat het even weten. Ja. Misschien toch een prijsje voor kunnen maken. Of zo. Maar ik heb jou leren kennen. Ja. Heel lang geleden. Ja. 2013 of zo, 5 jaar geleden. Jongen. Dat was Revolt.
Revolte, ja. Ik ben Marcel Hartveld dus, dat hebben we gezegd. Ja. Nu gaan we echt bij het begin beginnen. Ja, nu gaan we echt bij het begin. Ons begin beginnen. Ja. Nee, ik had de toneelschool in Amsterdam gedaan. Daar heb ik Johan Frets leren kennen. Toen zijn wij een tijdje als duo door het land getrokken. En toen kreeg ik na een voorstelling in Roermond, in het ECI denk ik, kreeg ik ineens foto's toegestuurd. En volgens mij was ons eerste mailcontact, wat jij waarschijnlijk vaker met mensen hebt, is hoe komen wij aan die foto's zonder dat gigantische watermerk erdoorheen? Ja, dat was een heel lelijk watermerk mensen. Daar ben ik vanaf gelukkig. Oh ja? Het is nu een stuk mooier geworden. Nou ja, en dan blijf je op Facebook een beetje aan elkaar hangen. Ja. En dan vind ik het wel grappig. Toch, nou ja, dan merk je dat je interesses deelt. Van kooivechten tot aan theater, tot aan geluid, tot aan muziek. Ja. En eigenlijk altijd wel contact gehouden. En nu zag ik inderdaad dat jij met die podcast bezig was. Toen had je me al gevraagd. Ja. En volgens mij zei jij een paar weken terug dat je een nieuwe insteek had. Dat mensen jou moesten uitnodigen voor nieuwe ervaringen. Ja, voor dingen die ik eigenlijk normaal niet zou doen. Zeker niet in de zomer. Ja, nou dan dacht ik, naar de Randstad rijden is er al 1. Oh ja. Ja, nou, ik had musicals 2. 2 heerlijke podcasts geluisterd. De nieuwe D-log heb ik geluisterd. En de machine. En toen was ik hier. Lekker. Zo gaat dat een tijd. Zo snel kan het gaan. Zo snel kan het gaan, ja. Het is maar goed dat je niet in de spits terug gaat rijden. Dan had je er 1 extra kunnen luisteren wel. Shit, ik ga. Doei. Ben je wel lekker bij. Ik wil nog een podcast luisteren. Maar zo kennen we elkaar, ja. Dus maar die voorstelling, voor mij was het echt, toen ik dat voor de eerste keer over hoorde, ik dacht echt dat hij echt heel serieus was. Ja. Tot over van, ik wil echt minister-president worden. Ja, dus wij heten toen nog de Gebroeders Frets. En Johan Frets had een boek geschreven waarin hij zei dat hij in 2025 de eerste bruine minister-president van Nederland wilde worden. En dat namen heel veel mensen serieus, maar eigenlijk wij ook wel. Dus we hadden een voorstelling. Onze voorstelling was de insteek daarvan een soort campagnebijeenkomst waarin ik de spindokter was om proberen om van iemand zo chaotisch als Johan toch iets presentabels te maken. Omdat we tot de conclusie kwamen dat zijn verhaal eigenlijk vooral gestoeld was op dat we weer een verhaal nodig hadden. We moesten verhalen vertellen. Het moest poëtisch mogen. Het moest ook weer in grote bogen mogen. En niet alleen maar gaan over cijfertjes en statistieken. Maar goed, we zagen zelf ook wel in dat dat niet echt zou verkopen. Dus daarom was ik erbij als spindokter. En we speelden een beetje met de realiteit heel serieus aan tafel bij praatprogramma's. Ja. En toch de komische inslag in het theater zelf. Ja, dus we hebben ons na afloop ook wel veel erover gehad in hoeverre we onszelf ermee geholpen hebben, hoor. Maar ik denk dat Johan het ook vooral niet wilde neerzetten als grap, omdat het voor hem het thema en het idee erachter echt wel bittere ernst was. Ja. Dus hij vond dat in Nederland ook echt moest gebeuren. Ik weet niet of hij vervolgens ook dacht dat hij echt die minister-president zou moeten worden die dat zou gaan doen. Maar hij vond wel dat wat hij vertelde, dat wel waar was. Het thema zelf. Ja, en het gevaar is in Nederland ook wel een beetje dat mensen willen je graag wel makkelijk in 1 woord kunnen duiden. Dus als je dan zegt van, joh, maar ik ben cabaretier en dit is mijn voorstelling, dan denken mensen, dat alles wat hij zegt is een grap. En dat was niet zo. Dus heb je dat een beetje ontkend, waardoor het ook iets raars werd. Dus dat mensen na afloop van zijn voorstelling nog niet, mensen zeiden ook wel van, we gaan op je stemmen. Ja, en ik zou het ook doen hoor, geen enkel probleem. Nee, dat denk ik ook. Ja. Goed. Ik zou het experiment ook nog wel aangaan, hoor. Maar dat is toch... In Amerika hebben ze ook zoiets getest. Hebben ze ook gewoon randomly op een lijst gezet. Die testen het een beetje de andere kant op. Ja. Nou, dat is ook een mooi verhaal, maar is toch anders. Ander verhaal, volgende verhaal. Ja, en toen inderdaad hebben we contact blijven houden. Toen kwam je opeens met een cd uit. Haat, liefde. Liefde, haat. Haat, liefde, ja. Ja, ik allemaal, liedjes... Wat gewoon diep van binnenkomen of zo, hoe moet ik dat omschrijven? Ja, ik had... het waren niet de meest makkelijke liedjes. Nee, het waren niet de meest makkelijke liedjes. Ik had op een gegeven moment het idee dat heel veel overenthousiaste liefdesliedjes waren er wel. Van ik blijf bij je, ik hou van je, het gaat nooit meer verkeerd. En liedjes van mensen met een gebroken hart waren er ook wel. En ik dacht op een gegeven moment van, er zijn ook wel een hoop dagen dat mijn gevoel er ergens tussenin zit. Dus dat ik dacht van soms denk ik wel van, ik ben hartstikke verliefd op jou en ik wil bij je blijven. Maar vandaag zit het er even niet op. En toen dacht ik ineens, waarom zijn daar geen liedjes over? En die plaat speelt daar een beetje mee. Dus het zijn of hele vrolijke liedjes over verbroken relaties. Of het zijn wat moeilijke liedjes met een hele positieve boodschap. En ik had zelf de behoefte om ook omdat de voorstellingen met Johan heel vaak over politiek gingen. En mijn liedjes, dat was ook door mijn situatie toen mijn relatie ging toen uit en zo. Alle liedjes gingen daarover. Ik ineens dacht, dan neem ik daar een plaat mee op. Gewoon ook om een beetje ermee te dealen. 13 liedjes strikt eromheen. En we gooien het op Spotify en dan is dat gebeurd. Ja, want meer heb je eigenlijk niet ermee gedaan.
Het is niet tot daar Nee, hele... ik heb het gereleased en er zijn wel 1 of 2 singles naar de radio gegaan. Maar daar was het niet echt de muziek voor. En toen heb ik dat jaar daarna heb ik nog wel een huiskamertournee gedaan. Toen heb ik een soort oproep op internet gezet van joh, voor benzine en een maaltijd kom ik een avond muziek maken. Nou, dan heb ik zo 30, 40 keer in een jaar door huiskamers in heel Nederland gespeeld. En daar ben ik eigenlijk pas mee opgehouden toen ik hier bij Soldaat kwam werken. Want dat was lastig te combineren. Tijdtechnisch is dat niet te doen. Nee, ik heb dat nog wel gedaan, maar dan, we spelen hier 6 à 7 voorstellingen in de week. En dan zondagse matinee, dan ging ik op zondagavond dan nog bij mensen langs. En dan op een gegeven moment zit je naar je setlist te kijken en moet je liedjes overslaan. Dat je denkt, het zit er gewoon niet meer op. Toen dacht ik, nou, misschien is dit allemaal iets te overijverig. Maar het is wel een idee. Ik bedoel, 15 juli speel ik hier mijn laatst. En ik hoop wel dat ik daarna dat soort dingen weer op kan pakken. Want ik vond het wel echt heel leuk om te doen. En daarom heb je dat op je website laten staan. Ja, dat zou wel kunnen. Ik geloof dat staat nog steeds op de website en je kunt nog steeds invullen. Ja, Dus mensen. Nou ja, doe het vooral. Na 15 juli, wie weet dat je mail Je krijgt nooit een nee terug. Dat is sowieso. Dat mag je niet, hè? Je mag geen nee zeggen. Nee, van mezelf niet. Ja, maar ook in een voorstelling mag je geen nee zeggen. Nee. Dat heb ik hier geleerd. Ja. Maar ik vind dat met websites sowieso een lastig iets. Want ik heb nog zo'n mooi WordPress dingetje. Ja. En toen had ik op een gegeven moment Instagram, Facebook en zo'n website. En ik moest alle nieuwsberichten in zijn eigen ding in gaan vullen. Ja, dat stagneert dan een beetje. Ja. Dus mijn website is volgens mij voor het laatst geüpdate 1,5 jaar geleden. Zal zoiets zijn geweest misschien, ja 2015 ergens. Soms heb ik nog zo'n ding gehad dat ik dacht van... ik werk het voor de laatste 6 maanden even bij. Maar ik geloof niet dat ik dat nog gedaan heb de laatste tijd. Nee, niet wat ik gisteren heb gezien in ieder geval. Wanneer ga je dit online zetten? Dadelijk. Dadelijk al. Vanavond. Oké, nou dan... Dus je mag hard werken zo meteen. Als mensen dit 2 dagen later aanklikken, dan is er misschien nog een berichtje van vandaag. Nou, het zou wel leuk zijn als je even de podcast plukt. Dat ja, dat zal ik doen. Ja, er staat een nieuwsupdate en die blijft dan ook gewoon 3 jaar staan. Ja, precies, ja. Ja, dan blijft het actueel. Ja, blijft het actueel. Ja, dat is alleen maar goed. Dan ben ik even denken, zullen we dan nog doorgaan wat je daarna hebt gedaan? Want dan komt eigenlijk nog de kerstengel. Ja. Want ik ben daar niet bij geweest en dat spijt me echt ten zeerste. Ik had dat graag willen doen. Het was ook wel een rol en rijden geweest voor je. Want het is wel maar dat moet voor mij geen excuses meer zijn. Spreek je de tent af. Ja, dus kan. Nee, dus er zijn een aantal dingen door elkaar gelopen. Met Johan maakte ik toen nog een programma. En dat ging een beetje over de nasleep van Revolte. En toen daarna hadden we niet echt een idee voor een programma daarnaast. Toen zeiden we, nou, dan gaan we een jaartje andere dingen doen. Ik heb nog in een SBS-serie gespeeld. Wat ook hartstikke leuk was om te doen. En ik had altijd het idee, ik wil eigenlijk nog een beetje oldschool cabaretprogramma maken. Dus een mooi verhaal met liedjes die op het thema slaan. Met eigenlijk grappige conferences binnen een soort fictief verhaal. En ik had gelijk het idee om dat met kerst te doen, omdat kerst zo... Nou, dat kan zo lekker kitscherig zijn als het erop aankomt. Dus, net zoals het promofilmpje. Ja, het promofilmpje, daar heb ik mezelf niet gespaard. En het was... dat is het ook wel geworden. Dus ik had het idee voor het programma was dat ik het aan elkaar zou rijgen met vertalingen van bekende Amerikaanse kersthits. Dus de grootste hits zaten er wel in het Nederlands. En het verhaal wat ik daaromheen vertelde is dat ik al 33 jaar in mijn leven op zoek ben om een echte engel te ontmoeten. Dat ik al van een kind af aan op mijn christelijke basisschool verhalen over engelen hoorde en dacht... Oh, dat gaat maar ooit gebeuren. En dat ik na 33 jaar ineens dacht van nou, het is nog niet gebeurd. Hoe ga ik die ooit ontmoeten? En dat ik dan besluit mezelf met mijn gitaartje dakloos te verklaren in de hoop dat ik op straat een engel tegenkom. En dan samen met een aantal andere daklozen kom ik tot het idee om het grootste kerstfeest van het jaar te organiseren. Omdat ik zeker weet dat op een kerstfeest toch wel een engel zal verschijnen. En dat is eigenlijk het verhaal wat ik door de voorstelling vertel. Daar ben ik graag bij geweest. Ja, het was ook echt leuk om te doen. En ik heb dat dus dit jaar, afgelopen kerst, heb ik 3 weken van Soldaat vrijgekregen om daar nog een klein toertje mee te kunnen doen. Dus ik heb dat 2 jaar op rij gedaan. En dat was ook wel heel leuk. En zo'n programma zou ik nu nog wel weer willen maken voor het seizoen erop. Dus dat wordt eigenlijk een beetje voor komend jaar het idee. We gaan weer aan de schrijf. Met gitaar? Gitaar. Dat was de enige vraag die ik echt binnen heb gehad waarvan ik denk, ik kan niets mee. Ja. Maar met gitaar? Was Geit een vriend van mij? Ja. Nee, dat is wel weer het idee, ja. Oh ja, inderdaad. Ja, want had een vriend van mij ondergezet. Hij weet niet eens meer hoe hij gitaar vast moet houden. Ja, aan het foto te zien klopte dat. Ja, ik vond het wel een mooie pose. Het was inderdaad, gitaartechnisch klopte niet veel van. Nee, maar dat hoeft ook niet. Het gaat om de pose. Ja. Foto's. Nee, dus het idee voor komend seizoen is inderdaad wel een nieuw programma en een nieuw album. Zo. Die aan elkaar gekoppeld zijn? Ja, dat weet ik niet. Maar dat zou wel handig zijn natuurlijk. Het scheelt je promo. Ja, ik had mijn eerste plaat was behoorlijk kleinkunst en ik zou toch wat poppier en eigenlijk het liefst zelfs een rockplaat maken in het Nederlands. Maar ja, dat zijn dan ideeën.
En dan moet je nog maar zien wat daarvan terecht komt. Maar ik ga er in ieder geval wel die kant op schrijven. Maar je hebt na 15 juli tijd, dus... Ik heb alle tijd, ja. Heb je niks aan? Nee, ik heb... ik ben nu aan het draaien voor Spanga's. Ik ben de nieuwe muziekleraar. Dus dat loopt. Ik heb rond de kerst wel een project staan met wat mensen. Maar voor de rest eigenlijk wil ik het zoveel mogelijk vrij houden. Dus het idee is dat ik komend seizoen 3 keer een nieuw uur materiaal ga proberen. En daar de beste dingen van gebruik voor een avondvullend programma voor het seizoen erop. En zo gaat het. Hè. Je moet zo lang van tevoren plannen altijd met die... Ja, maar dan moet je ook gewoon nu al met een titel komen. Ja, dat is ook zoiets wat vreemds is in het theater. Als je die boekjes uitbrengt, is dat in september. Ja. En dan staan er soms dingen in voor het seizoen daarna al? Of... Ja, dus ik had een paar weken terug onze oude impresariaat gebeld. Van, ik zou een tour willen doen, willen jullie hem boeken? Nou, dat vond hij hartstikke leuk. En hij vond de Sneeuwengel ook hartstikke leuk. Dus hij zei van, als het iets in die stijl wordt, volgens mij wordt dat wel gaaf. En toen zei hij, volgende week gaat onze brochure eruit. Dus kan je nog even wat... En terwijl ik dacht, dit was in juli. Toen dacht ik ineens, ik dacht echt dat ik tot september zou hebben. En dan moet je iets inhoudelijks gaan schrijven. Dus dan wordt het zo'n heel algemeen tekstje. Ja. De titel wordt Weet ik veel. Dat is ook een liedje. Het staat ook op mijn cd trouwens. Het staat op Haat Liefde al. Maar het liedje ga ik zelf niet meer gebruiken. Maar ik vond het altijd wel een mooi thema. Ik denk van daar kun je heel veel onder scharen. En dan schrijf je daarna wel iets wat in die richting komt. En het is ook wel mijn kijk op de wereld af en toe. Dat ik denk heel vaak zijn mensen van dit is het. Of het is het totaal niet. Terwijl ik heel vaak denk ook haal je schouders op en denk het ligt er ook erg tussenin. Dus het wordt een hoop relativering denk ik. Maar het is inderdaad ook wel lekker algemeen om je programma in te kunnen hangen. En dan met hoeveel trucks kom je dan aanrijden bij zo'n show? Want ik neem aan dat je een deel van deze set gaat meenemen. Ja, dat hoop ik wel. Ik heb mijn oog op de draaischijf. Dus als ik het nou lang genoeg uitstel, in 2020 gaan ze hier stoppen, kan ik misschien die hele schijf op een vrachtwagen gooien. Maar nee, misschien moeten we klein beginnen. Misschien een klein draaischijfje. Gewoon eentje, waar je enkel op kan staan. Een soort plaatspeler. Dat je zo je je eigen as kan zetten. Jij hebt gitaar. Nou ja, of allebei. In sync. Zo. Zijn er NSYNC of InSync? Ja, ik zo hoorde het mezelf zeggen. Het is niet handig. Nee. Nou, toch een kind uit de jaren 90. Hè? Nou, 84, maar 90 is een beetje zijn alle twee in de jaren 90 opgegroeid. Ja. En dan krijg je gewoon Backstreet Boys 5. Daarom had je NSYNC zo snel waarschijnlijk. Ja. Ben je ook een trauma? Ja. Nou, trauma? Dat weet ik niet. Nee, ik ben wel meer Backstreet Boys kant, maar dat heb ik al een keer eerder gezegd in de podcast. Maar NSYNC, dan nog eerder 5. Hoeveel afleveringen heeft je podcast? Dit is nummer 13. En je hebt het al 2 keer over de Backstreet Boys gehad? Oh, nog wel vaker denk ik. Ze zijn oververtegenwoordigd. Nee, dat kan nooit oververtegenwoordigd zijn. Dat gaat gewoon bij de Backstreet Boys. Ze hebben nieuwe muziek. Ja, maar niet heel goed. Oh nee? Nee, de single is niet heel goed, maar wie weet dat het album beter wordt. Het album is nog niet uit? Nee. Maar ik zag wel dat ze bij Jimmy Fallon weer met Roots zo'n heel ding hadden gedaan. Ja, wel heel tof. Wel grappig was, ja. Alleen dan hoor je bepaalde stemmen en denk je, dat is toch niet helemaal... Dat is niet meer de jeugd die we ervan kennen. Nee, maar toen was het ook volledig gewoon gelipsynct en... en nu... nu was het Half-Life of zo. Ja. Want de performance zelf bij Jimmy was natuurlijk gewoon zo never smart. Maar dat is ook prima. Ja, wij bij Soldaat zingen alles live. Dat was een van mijn vragen. Is dat zo? Ja, tuurlijk, ja. Nee, het is een vraag. Ik weet het niet. Ik verwacht in ieder geval dat het volledig live zou zijn. En zo komt het in ieder geval ook over. Dus het was de vraag als het dan anders zou zijn. Ik geloof dat er 2 muziekstukken zijn, orkestbanden. Maar dat is vooral bij Bramsdans. En het stuk aan het eind. Gewoon omdat het technisch anders niet kan. Ja, volgens mij omdat dat strak op de muziek ligt. Alle cues en dat soort dingen. En dat is echt een heel orchestraal stuk. En wij hebben een band met minder mensen. 8, 9. Dus, maar de rest is allemaal live. Nee. Maar ik kan me ook voorstellen dat er bijvoorbeeld een band zou meelopen gewoon met überhaupt alles. Stel dat er een mic uit zou vallen, dat je dan daarop terug kan schakelen. Nee, maar als dat niet het geval is, dus dan zal het echt stilvallen. Ja, als er een zender uitvalt, dan hebben ze wel een probleem. Nou, alle hoofdrolspelers zijn dubbel gezenderd. Dus als er een zender uitvalt, kan die met een druk op de knop de reserve aangooien. Maar als ze geen stem hebben, dan hebben ze wel echt een probleem. Ik heb ook de enige keer dat ik hier echt niet gespeeld heb, is toen ik echt geen stem had. Voor de rest kan je... Nou, met koorts en griep redelijk spelen kom je achter. Het is gewoon een paar pilletjes en een paar spuitjes en dan kom je wel door. Ja, het is ook zo stom. Ik heb altijd gedacht van je doet dit een jaar, 1,5. En zo'n kans krijg je nooit meer. Dus ik moet me wel echt heel rot voelen, wil ik de vloer niet opgaan. Maar ja, geen stem, daar doe je niemand een plezier mee. Nee, maar daar betalen, hoe stom het ook klinkt, daar betalen de mensen ook niet voor. Nee, dat is zo. Dus één keer kwam ik terug van vakantie. En toen kwam ik ziek terug van vakantie. Toen dacht ik, je kan toch niet na je vakantie niet gaan spelen. Toen ben ik wel gegaan. Toen heb ik een paar cruciale nootjes getoucheerd, zal ik maar zeggen. Niet helemaal
toen dacht ik, nou, dit moet ik niet meer doen. Nee, zo moet je het leren. Maar heb jij nog eerder al een voorstelling gespeeld buiten die cabaretvoorstelling? Nee. Dus voor jou is dan ook zo'n wereld, zo'n musicalwereld, totaal iets nieuws. Dus we hebben op de toneelschool hebben we wel met een afstudeervoorstelling hebben we een toneelstuk gemaakt. Eigenlijk met wel liedjes erin. Nou, dan ga je weer. Maar dat was een toneelstuk. Ja. Toen hebben we een bewerking van American Beauty gedaan. Dat hebben we dan een week gespeeld. Ik heb wel een paar paradevoorstellingen meegedaan en gespeeld. Maar verder heb ik eigenlijk altijd mijn eigen dingen gemaakt. En dit was het eerste. Nou ja, het is echt een nieuwe wereld. Maar ook wel echt heel gaaf. Ja, het is wat dat betreft echt een rare voorstelling om in te stromen. Want dit gebeurt niet zo vaak. Dat iets al 5 jaar of 6 jaar loopt. Als je erin stapt, dat alles al vast ligt. Want hoe werkt het? Want ik heb, die vraag had ik voor mezelf ook ingevuld. Want je stapt in op een moment dat gewoon om zoveel tijd is er een cast change of een deel cast change. Dus er is eigenlijk is het seizoen opgedeeld in 2 helften. Dus je hebt van september of augustus tot januari en van januari tot mei. En zodra zo'n periode af is, gaan ze met iedereen bespreken van wie wil er blijven, wie wil er gaan. Soms lopen de contracten af. Soms willen zij niet door met mensen, maar dat zijn in principe de cast. Dus 2 keer per jaar heb je een castwisselmoment. Ja. En de laatste 2 keer waren het maar een paar mensen. Nu zit er best een grote wissel aan te komen, maar dat hangt er maar net vanaf of mensen andere dingen willen gaan doen. Of ze hier nog andere mogelijkheden hebben, want sommige mensen gaan een andere rol spelen. Ensemble mensen krijgen er een understudy bij, dus die hebben dan een reden om te blijven. Dus zo gaat dat een beetje door. En toen ik erin kwam, kwamen er volgens mij 15 nieuwe mensen. Dat is is 2/3 van de cast. Ja. En dus toen hebben wij hebben 4 weken gerepeteerd. Zo'n beetje naar de castwissel van de cast die er toen was. Ik kwam erbij bij cast 13, we zitten nu bij cast 15. Maar dus dan gaan wij 3-4 weken repeteren. En dan repeteer je nog een week met de mensen die hier al spelen. En dan ga je weer de vloer op. Ja, hoe doe je dat? Hoe repeteer je met mensen die al iedere dag op het toneel staan? Ja, dus je moet allemaal een beetje aan elkaar wennen natuurlijk. Een hoop ligt vast. Dus in de voorstelling heeft iedereen zijn eigen track, noemen ze dat. Dus je hebt je eigen route. Dus ik weet, in principe krijg ik uitgelegd wanneer ik waar sta, welke zin ik zeg, wanneer welk liedje begint, wat mijn aandeel daarin is. Dus een hoop qua bewegingen en teksten weet je. Maar ja, hoe je die teksten vervolgens zegt en wat je ermee lijkt te bedoelen, daar heb je zelf wel een hoop in te spelen. Maar hoe mensen op jou reageren, dat moet dan wel een beetje slaan op hoe jij je tekst opgooit. Dat is eigenlijk vooral wat je met elkaar aan het uitzoeken bent. Maar die spelen dan 2 voorstellingen op een dag om maar te repeteren? Of zie ik het dan verkeerd? Nou, soms zijn er een paar. Dus nu in de zomer, dus we spelen nu 15 juli de laatste van deze cast. Dan gaat Hangar 2 weken dicht. Ze hebben ook altijd een periode om het decor bij te poetsen en dat soort dingen, de draaischijf na te kijken. En na die 2 weken zijn er een maand nog geen voorstellingen. Dan gaan ze een maand fulltime repeteren met de hele nieuwe cast. En dan gaan ze weer beginnen. Dus er wordt wel repetitietijd ook omdat er in de zomervakantie zijn er minder mensen die willen kijken. Dus dat is voor hun ook wel een goede periode om daarmee aan de slag te gaan. Ja, dit is ook niet een internationaal ding waar je heel veel internationale mensen naartoe kan lokken. Nee. Om dan een 1100 seats te vullen. Nee, het grappige is wel dat er opvallend veel buitenlandse mensen nog wel komen kijken. We hebben een soort synopsis met een Engelse synopsis per scène. Dat lezen ze van tevoren door. En dan zeggen ze eigenlijk dat ze het bijna kunnen volgen van begin tot eind. Ja, het is je speelt. Dus je kunt daar heel veel van afleiden. Is zo een hoop aan toontjes en dingen. En als je de geste van een scène snapt, kom je er vaak wel uit. Ja. Als je weet wie de goede, wie de slechte en dat soort dingen is. Ja. Nou, het is ook een manier natuurlijk om een ruimer publiek aan te kunnen trekken. Wat we dit jaar ook voor het eerst hebben gedaan, wat ook echt heel gaaf was een voorstelling voor doven en slechthorenden. Dat was geïnitieerd door een doventolk hier uit de buurt, volgens mij. Toen hadden we boven het scherm 2 tolken die de rollen hadden verdeeld. Die hebben daar dan echt weken op gerepeteerd, want die doen dan eigenlijk in een soort beknopte taal doen ze de hele voorstelling. En ook dialogen met elkaar. Dus zij stonden ergens anders met een scherm, met de voorstelling, stonden zij voor een camera dat te doen. Dat werd geprojecteerd. En een bovenkrant met tekst, ja. Met tekst, ja. En dan, Hoe speelt dat dan als jij daar staat? Wat krijg jij daar op dat moment van mee? Of is het van, ik speel gewoon een reguliere voorstelling. Ik heb niet door dat er mensen in de zaal zitten die het totaal niet meekrijgen. Ik vond het wel apart. Ook omdat op de eerste rij zaten er ook een paar mensen die waren zowel
slechthorend als slechtziend. Mhm. Die werden echt door tolken volledig ondersteund en uitgelegd. En dus je ziet ook in de zaal heel veel gebeuren. Je bent ook wel benieuwd wat mensen ervan meekrijgen. Ik had aan een vriendin van mij die gebarentaal gestudeerd heeft... een aantal dingen voor mijn tekst gevraagd. Omdat het leuk leek om een paar grappen in gebarentaal door de voorstelling heen te maken. Waarbij één ook echt een applaus van de zaal kreeg. Dus dat vond ik wel grappig. Dus in die zin ben je er dan wel mee bezig. En verder moet je proberen om het gewoon zo helder mogelijk te spelen zoals je altijd doet. Maar ja, het is wel... Je weet ook niet wie in de zaal zit op zo'n... Nee. Gewoon op dat moment wel, want dan het is wel echt een ervaring. Ook dove mensen klappen niet, maar die zwaaien met hun handen. Ja. Dus de helft van de zaal deed dat ook aan het slotapplaus. Was het echt een interessante ervaring, vond ik het echt. En over andere interessante ervaringen, en dan skip ik even een paar vraagjes, maar dan kom ik daar ook wel weer terug. Ja. Jullie hebben educatievoorstellingen. Ja. Want dat is dan ook zo'n ervaring waar je opeens voor 1100 kids zit in plaats van 900 volwassenen en 200 kids. Dat is wel mooi. Dus met soldaten hebben ze een stichting opgezet waar ze, daar hebben ze 1 keer per jaar of 2 keer per jaar een benefiet voor. Er wordt dan geld ingezameld en van dat geld kunnen ze dan met korting middelbare scholieren de voorstelling laten zien. Ook omdat ze belangrijk vinden dat de jeugd, zoals we het hadden in het onderwijs, dat er eigenlijk geen betere manier is om het verhaal invoelbaar te maken dan door Soldaat van Oranje te kijken. Dus dan zitten er inderdaad 1100 scholieren die, dat is wel grappig. Andere manieren. Wij werden wel echt... ik ben voor mijn eerste educatievoorstelling gewaarschuwd door de cast die er toen al zat. Want die zeiden... de reacties die je normaal krijgt uit de zaal, daar kan je niet op vertrouwen. Dus we hebben grappen. Er zit bijvoorbeeld een lichte verwijzing naar allo, allo, ergens in een zin die een Brit maakt. Maakt niet uit. Maar dus de oudere mensen, die hoor je er altijd wel over. Die zitten elkaar aan te tikken. En dan als je die grap probeert te melken in een zaal met 1100 scholieren, dan hoor je de krekels. Dus het is, en zodra het over seksuele, fysieke dingen gaat, dan hoor je ze allemaal giechelen. Dus het is, wat dat betreft is het een hele andere atmosfeer. Maar ze gaan wel allemaal met grote ogen de zaal uit. Maar doen jullie als cast of als productie ook nog iets richting naar die kinderen toe? Gaan jullie naar scholen toe om daar een deel te doen? Of hier in de foyer een soort meet and greet-achtig ding? Nee, dus soms doen we dat wel. Bij scholieren eigenlijk minder. Nee, ik geloof niet ik geloof wel dat er materiaal om zo'n voorstelling heen zit waar zo'n school mee aan de slag kan. Maar wij als cast zijn niet extra betrokken bij zo'n dag eromheen. Ja. Op zich speel je wel je voorstelling. Dat is eigenlijk het beste wat je kan doen. En verder zien we die scholieren niet. Nee, ik heb dat 1 keer wel gedaan. Maar dan kom je eigenlijk ook. Dan heb je het niet inhoudelijk meer over de voorstelling. Dan is het gewoon, mooie voorstelling. Ja, maar oké, dat moet er ook bij zijn natuurlijk. Is ook zo. Maar dan is het wel lastig om... Nee, maar ik ben eigenlijk op zoek naar van hoe worden verhalen nog doorverteld op school. Want als je dan lesmateriaal hebt en je moet uit droge stof zien en leren. En in dit geval eindigt het daar niet bij, want je komt nog naar deze voorstelling toe. Het is zo. Maar op scholen, voor mijn gevoel werd er vroeger wel wat meer gedaan om dan nog overledenen erheen te halen. Om daar natuurlijk een verhaal mee te vertellen. Ja, die worden ook schaarser waarschijnlijk. Ja, en als dat dadelijk stopt, want zo werkt het natuurlijk, dan ga je natuurlijk naar andere oorlogen kijken of dergelijke. Ja. In de Tweede Wereldoorlog is er niemand meer die het zo nadrukkelijk zou kunnen vertellen. Terwijl misschien de hoofdrolspeler hier of een van jullie anderen, want jullie zijn allemaal betrokken natuurlijk bij het verhaal, wel op die manier nog een gesprek op gang zou kunnen krijgen in zo'n klas. En zelfs dan, ik bedoel, buiten de context van deze hangar zijn wij niet per se meer belezen in de Tweede Wereldoorlog dan misschien andere mensen. Dus zodra wij naar een middelbare school zouden gaan, ben je gewoon een acteur die toevallig in een stuk over de Tweede Wereldoorlog speelt. Ik weet wel dat toen wij die filmpjes waren maken met de achtergrondinformatie hier, zijn wij hier naar het Engelandvaardersmuseum geweest in Noordwijk. Daar is een nog levende Engelandvaarder, Eddie Jonker. En dan zit je daar 97 of zoiets, 98. Dat is echt dik in de 90. En zodra zo iemand begint te praten, dan zit je aan de grond genageld. Ja. Dan gaat het over Erik Haashoff en die heeft hij dan de hand geschud. Dat je denkt, het is nog zo dichtbij allemaal eigenlijk. Want je denkt ook bij de Tweede Wereldoorlog, dat was in die tijd dat er alleen nog maar zwart-wit camera's waren. Maar dan komt het wel even gewoon... dan staat er gewoon weer iemand voor je neus die er gewoon aan het vertellen was. Die dan bij een foto bij zo'n Dakota heeft die wij hier in de achtertuin hebben staan. Omdat het een requisiet is in je voorstelling. En dan wordt het wel een stuk heftiger van allemaal. We hadden hier een paar weken terug een groep met veteranen. Die zijn dan in de 30, in de 40. Dat zijn veteranen die op tour zijn geweest in Irak of Afghanistan.
Maar die zeggen dit ook van, het grijpt je weer zo naar de strot. Want het gevoel is altijd hetzelfde natuurlijk. Dus af en toe is het voor ons als acteur ook goed om aan dat soort mensen zo te merken hoe belangrijk het is wat je staat te spelen. Dat je af en toe denkt van je staat niet echt maar een musical te doen. Je bent mensen wel echt, hoop je in ieder geval, probeer ze iets duidelijk of invoelbaar te maken van een tijd die er niet meer is. En dat is toch wel een beetje de kracht van wat we staan te doen. Maar dus ik geloof niet per se dat het in een spreekbeurt zit op een middelbare school. Ik geloof dat dat de voorstelling is. Zodra je mensen daarin meer wil leren over de Tweede Wereldoorlog, dan zijn er echt mensen die dat een stuk beter kunnen dan wij. Er zijn zeker nog een aantal projecten die het zeker goed kunnen overbrengen. Ja, en Soldaat doet dat wel. Want ik bedoel, hier in de hoek is dan zo'n expositie met dingen over het verhaal en over de Tweede Wereldoorlog. En we zitten natuurlijk voor dat V-monument. Dat is ooit bedacht voor het 5-jarig bestaan, maar het is uiteindelijk geplaatst bij het 7,5-jarig bestaan. Een goed idee, moet je soms misschien even over nadenken. Ja. Maar er is een oproep geweest naar mensen, bezoekers. Mensen die nog spullen hadden uit de Tweede Wereldoorlog met een verhaal om dat in te zenden. Dat is allemaal in een loods verzameld. Alles is 3D gescand. Al die verhalen zijn opgeschreven. Die staan hier op een tablet ook. Er is een expositie met een deel van, want we hebben veel meer dingen dan dit. Hebben ze in het monument gezet. En er is een website gekomen waar je alles op kan bekijken en op nalezen. En dat zijn toch allemaal dingen waar Soldaat wel in investeert. En wat volgens mij ook echt belangrijk is om het invoelbaar te houden. En dat is sowieso voor het documenteren en het vastleggen. Toen de oorlog net voorbij was. Mensen zijn er of course niet mee bezig op dat moment. Nee. Alleen het is steeds moeilijker gaandeweg om het nog te kunnen terughalen. Ja. Dus dat er nog mensen zijn die dit soort spullen op zolder hebben liggen. En denken van we moeten daar toch iets Misschien mee. Misschien weet je ook niet of het een belangrijke rol speelde of niet. Wat ik begrijp van de mensen die in Engeland hebben gezeten of in ieder geval in het buitenland om hier het verzet te steunen. Dat na de oorlog ook een hoop mensen terugkwamen en die op zich wel verhalen hadden en een hoop hadden meegemaakt. Maar dat er ook gewoon mensen terugkwamen uit kampen. Mensen terugkwamen uit bezette gebieden die het echt heel zwaar hadden gehad. En dat je dan niet zo snel ging zitten vertellen dat je ergens aan de andere kant van de zee wel verzorgd hebt zitten wachten tot je hier een keer ingezet kon worden. Dus dat er een hoop verhalen echt stilgehouden zijn. Ja. Uit een soort, bijna uit een soort, gêne is het niet, maar wel uit een soort ongemak naar de mensen toe die het hier echt heel zwaar hebben gehad. Ja. En dat mensen tegen het eind van hun leven daar langzaam over zijn gaan praten. Maar dan een hoop verhalen ook echt gewoon nooit zijn doorverteld. Dus en de verhalen die we hebben worden er natuurlijk ook steeds minder. En de mensen die er zijn ook. Dus het is en wel vastleggen ervan, wat ik al zeg. Op het moment dat je dat nu inderdaad in een podcastvorm of in een videoversie zou maken, dan blijft het wel bewaard. Dan blijven die verhalen van ruim 70 jaar geleden wel opgeslagen. En dan moet je er nog voor zorgen dat mensen het aanklikken. Of het voor ogen krijgen. Ja, of in ieder geval tot een website. Hè? Ja. Tot in ieder geval het er staat. Ja, of een voorstelling. Niet iedereen zal er inderdaad even geïnteresseerd in zijn. Nee, dat is wel belangrijk. Wat ik ook wel merk is dat mensen vaak ook niet weten of ze er geïnteresseerd in zijn. Of in ieder geval, de reactie die je na de voorstelling hoort is zo vaak. Ik dacht dat het me niks zou doen. Ik dacht dat het niks voor mij was. Maar dat gaat dan ook over het genre en over het theater. En die komen allemaal de zaal uit met het komt dichtbij. Wat zit het goed in elkaar. Toch ook dat mensen denken van, je weet wel van de oorlog, maar nu denk je ineens, dit is allemaal gebeurd. Het is, dit is pas één klein verhaal eruit, uit de hele oorlog. Ja, en dan is dit ook nog, in die zin ook nog wel verromantiseerd. Het is gebaseerd op het boek en het film lijkt niet 100% op het boek. Nee. Het stuk lijkt niet 100% op de film en niet 100% op het boek. Maar ik bedoel, de geste is wel hetzelfde. Weet je? Ja. Het verhaal is wel hetzelfde. En de dingen die erin veranderd zijn het ook juist om het voor het medium, voor theater, beter te snappen of beter invoelbaar te maken voor mensen. Ja, bij de voorstelling, de eerste helft klonk het allemaal wat serieuzer. Hè? De opbouw, de vriendschap die moest ontstaan en de verhaallijnen moesten even neergelegd worden. En dan begin je aan de tweede helft, dan begin je meteen met een lach. Ja. Maar ook een paar achter elkaar. Tot het gewoon meteen, je merkt dat er toch een speelsheid in die voorstelling moet zitten. Want anders wordt het nog een keer 1,5 uur heel serieus. Ja. Hoe lang is het, een uur? Wat dan misschien weer net te veel is. En nu krijg je een mooie balans in. Tot in het eerste gedeelte van het stuk mensen wordt vastgegrepen. En dan het tweede gedeelte word je geknuffeld, zeg maar. Ik geloof het ook wel. Kijk, je moet natuurlijk
sowieso invoelbaar maken dat het is niet per se om te lachen. Het is niet om te lachen. Het is heel heftig wat er is gebeurd. Maar er werd natuurlijk wel gelachen. Ik bedoel, binnen alle ellende die er gebeurde, heb je het ook over een groep vrienden. En in het stuk, ik ben nu 33, maar ik speel iemand van 19. Hè? Die jongens waren 19, dat vergeet je af en toe. Je denkt, dat zijn gewoon dat waren gewoon studenten die op een gegeven moment bedacht hebben, ja, maar zo kan ik het niet. Dit kan ik helemaal niet. Dus die hebben gewoon een bootje gepakt en die zijn de hoort op gegaan. En dat je, als je nu denkt van, die mensen waren ook nog eens 10 jaar jonger dan ik. Maar ja, het waren ook schoffies onder elkaar af en toe, weet je. Dus die kant moet je ook laten zien. Maar die vriendschap en die balans zie je ook echt duidelijk in die voorstelling. Ja, dat hopen we wel. Ja, dat is ook, maar dat is als acteurs onder elkaar natuurlijk ook lachen dat die ruimte er is binnen een stuk. Dus bij de gratie dat je de serieuze kant wel zijn plek geeft, valt er omheen wel te lachen. Ja. Dat is ook een beetje mijn aandeel natuurlijk. Ja, daar zitten wel leuke grapjes in uit jouw kant. Ik heb een paar misschien wat technische vraagjes. Dat mag. Ik ga gewoon van mijn telefoon aflezen. Zo simpel gaat het. Ja, daar staan ze. First cast. Ja. Dat betekent gewoon de mensen die altijd spelen. First cast zijn eigenlijk de vaste, grotere rollen binnen het ensemble. Dus je hebt een cast. Deze cast is 27 mensen. Dan heb je eigenlijk Erik en zijn vriendengroep, de Koningin van Zand. Dat noemen ze de first cast. Dat is de principals. Die spelen altijd die rol in principe. Die hebben dan binnen het ensemble, zijn er altijd 2 mensen die jouw rol over kunnen nemen als er iets misgaat. Ensemble was de volgende. Wat is ensemble dan? Ja, dus je hebt de cast. Die is opgedeeld in de principals en in het ensemble. De principals zijn dus de rollen. Dus de rollen die een naam hebben, die solo liedjes zingen, die je denkt van, waar je eventueel in de foyer het gezicht van zou kunnen herkennen. En daaromheen staan de ensembles, dat zijn de studenten, dat zijn de soldaten, dat zijn eigenlijk de verdere van de 27, de verdere die nog op de vloer staan. En binnen dat ensemble zitten dus de understudies. En die switchen dus met jou als jij niet zou kunnen. Ja, dus we staan nu met 27 mensen. Als ik ziek word, schuift er 1 door naar mijn rol. Oké, dus die speelt ook altijd? Ja. Alleen welke rol, dat wordt 's ochtends bepaald? Ja, dus soms, we hebben een keer een Bram gehad die zich blesseerde in de warming-up. Dan schuift er 1 door. Ja, en dan heb je gewoon 1 soldaat minder. Dan heb je 1 soldaat minder. En dan hebben we ook nog binnen het ensemble heeft iedereen een vaste plek. Maar dan zitten binnen het ensemble nog de swings. De wat? Swings. Okay. Swings. En swings kennen meerdere mannenrollen. Of meerdere ensembleplekken. Want die hebben ook allemaal een eigen route en functie. Want elke student staat niet maar wat te doen. Iedereen weet precies wanneer hij wat moet doen. Ja. En soms valt er ergens een gat doordat er iemand als understudy op moet. Heb ik je? Nee. Ik dacht heel even dat ik hem gesloopt had. Ja, nee, ik ook. Maar alles loopt. Oké. Ik spuug een beetje op je Zoom-recorder. Ja. Dus maar dat vond ik ook een fascinerende manier van werken om zo te leren. Want dus een student is ook degene die aan het dansen is later na in de voorstelling bij de dus bijvoorbeeld die Bram, die danser. Ja. Binnen het ensemble zitten er nog 2 die dat kunnen. Okay. Er zijn nog 2 dansers die alle minuut op zouden kunnen als er iets misgaat. Oh, wauw. Daar heb je de understudies ook meteen benoemd. Ja. Zo simpel is ook. Hoe kom je aan deze rol? Wat is er iemand die jou gewoon opbelt en zegt van ik heb jou op het toneel gezien en ik denk dat je heel geschikt bent voor deze rol? Ja, of dus is het van een cv'tje opsturen en mag ik? Het is allebei een beetje. Dus er is een castingbureau wat hier voor de casting zorgt. Dus die weten precies wat in principe hier in de voorstelling zou moeten zitten. Soldaat geeft aan van deze plekken worden beschikbaar. We zoeken acteurs die nu net afstuderen of die jullie denken dat dit zouden kunnen. Die komen auditeren en dat wordt dan via het castingbureau geregeld. Ik stond daar ingeschreven, dus er kwam een rol vrij. Zij wisten dat ik een jaar niks te doen had, dus dan bellen ze je voor joh, zou je willen komen auditeren voor zo'n rol? En eigenlijk de rol waar ik voor kwam was Anton. Ja. Spoiler alert. Spoiler, kom op, na 7,5 jaar dan doen we niet meer aan spoiler alert. En de film, hè, laten we wel wezen. En het boek. Dus die met Duitse ouders die op een gegeven moment bij de SS eindigt. Ook omdat ik het leuk vond dat ik nooit voor dat soort rollen gevraagd werd. Ik werd altijd een beetje voor de fietsmaker. Ja, de blije, dikke, komische rollen gevraagd. Wat Chris natuurlijk is, die ik nu speel. Ja. Want ik was met Anton in de laatste ronde. Alleen de jongen die het toen speelde, die had toch bijgetekend. Toen zei ze, de rol komt helemaal niet vrij. Maar Chris gaat wel weg. Zou je niet morgen terug willen komen en daar auditie voor willen doen?
Toen heb ik een nacht zitten rammen op het auditiemateriaal. En toen ben ik hier terechtgekomen. En ik heb altijd gedacht, want er was wel eerder tegen mij gezegd dat ik het type voor die rol zou zijn. Ook omdat ik altijd wel een beetje de komische noot in de voorstellingen ben waar ik sta. En toen dacht ik altijd, ja, maar ik doe dat soort rollen wel heel veel. En het is zo'n grote productie, is dat wel iets voor mij? En toen ben ik eigenlijk gaan auditeren. Toen dacht ik, nou, ik ga het een halfjaartje doen en we zien wel. En na 2 weken repeteren dacht ik al, dit vind ik fantastisch. Ik vond het echt hartstikke leuk. Ook, Suits you, ja. Ja, en het is zo'n rare andere concentratie. Want de teksten zijn nog geschreven door iemand. De hangar staat er. We worden gehaald en gebracht. Weet je, er zijn een hoop dingen waar je niet druk over hoeft te maken. En binnen het cabaret maak je je druk om alles. Want je hebt, als mensen niet tevreden de zaal uitgaan, heb jij de teksten geschreven. Dus dat kan best fout zijn. De kleren die je aan hebt, het decor, het theater, de PR vooraf. En hier ben je eigenlijk verantwoordelijk voor je eigen rol. En dat moet je goed doen. Wat je ook dwingt om naar je eigen acteren te kijken en hoe je met mensen samenspeelt. Dus je leert daar heel veel van. Maar je bent ook heel veel on stage. Op 1 stuk na. Ja. Toch? Spoiler alert. Ja, Dus ik heb een half uur dat ik even op wereldreis ben en dan zit ik achter koffie te drinken. Jij bent eens met pauze? Ja, nou, er zijn er meer hoor. Okay, maar ja, qua hoofdrollen? Ja, qua hoofdrollen, ja. En dat is wel zo, ja. En voor de rest ben je eigenlijk altijd wel bezig. Ik vind dat ik een heel mooi aandeel heb binnen de voorstelling. En ook wel een aandeel wat me ligt. Dus dat is ook de reden dat je het zo lang volhoudt. Want je hebt het dan, ik heb het nu 1,5 jaar gedaan. En je hebt in die 1,5 jaar heb je 3 weken vrij gehad. En de rest van de weken speel je 6 à 7 keer deze voorstelling. Dus je moet het wel leuk vinden. Wacht, 3 weken vrij in 1,5 jaar tijd? Ja. Dus, maar je hebt dan nog die 2 weken ombouw hier? Ja, dus dat hebben we niet altijd. Dus ik heb 1 keer in de zomer 2 weken echt vrij gehad. Ja. En in januari 1 week. That's it? Ja, dat is het. En dan ben ik 2 keer een week ziek geweest. Dat scheelt ook wel. Bonustijd. Ja, maar dat soort dingen gaan ook gebeuren. Hè? Want het is best wel veel wat je fysiek voor jezelf vraagt. Ja. En ik heb eigenlijk tegen al mijn vrienden gezegd van, nou, je gaat me een jaar niet zien, want ik moet me hierop concentreren. Maar op een gegeven moment, je hebt die scènes buiten gezien. Daar staan we ook met -6. Weet je, dan sta je daar ook in je uniformpje. Het sneeuwt. Er is hier een zee. Het hagelt. Ja, er is een stuk strand waar we af en toe het water in moeten. Dat water wordt 10 graden in de winter. Dat is gewoon best wel koud. Zeker in de winter. Het hele deel van de zaal waar het publiek zit, dat wordt netjes verwarmd. En de acteurs, het is bijna niet te doen. Het is een hele grote hangar. Dat is bijna niet... Dus heel lang gaat dat goed. En soms is er ineens een griepje. En als er dan iemand gaat, nou, dan moet je oppassen. Maar jullie zitten met z'n 4, 5 in de bootje volgens mij, toch? Met z'n 5, ja. Ja. Iedereen flikkert erin. Ja. Dus de kans is gewoon dat je de dag daarna allemaal griep hebt. Ja, dat is het. Het gaat heel lang goed. Ik moet eerlijk zeggen dat me echt alles meevalt. Soms heb je echt zo'n periode. Dus in principe spelen we de voorstelling met 27. Ja. In het ergste geval, wat ik heb meegemaakt, is die gespeeld met 16. Dat is bare minimum dan ongeveer. Ja, dat is echt het bare minimum. Dus dan heb je alle rollen gedekt. Ja. En dan staan dan alles wat er maar vrij is, ook technici en dat soort dingen, waar ze kunnen vullen, komen ze vullen. Ja. Maar dat soort dagen vergeet je ook nooit meer. Nee, natuurlijk niet. Dat is en rete spannend, maar als het lukt, is het ook wel echt heel gaaf. Ja. Heb je dan ook bepaalde rituelen of bepaalde handelingen die je voor een show moet doen, voordat je überhaupt op kan? Want ik zag jou ongeveer 1 uur voor de show. Ja. Toen had je je haar al gedaan, laten doen. Een deel van je kostuum had je op dat moment volgens mij al aan. Ja, dus dat is een beetje, iedereen maakt zijn eigen ritueel. Er zijn een aantal jongens die inderdaad de make-up in moeten voor de eerste scène. Dus dat ligt allemaal op vaste tijden. Vrouwen hebben pruiken, dat moet ook allemaal van tevoren gebeuren. En verder is er een hoop ruimte. Er is 1 uur voor aanvang is er soundcheck. 1,5 uur voor aanvang is er een bespreking met de hele cast. Met de notes van de vorige voorstelling. Want er is een resident of een regisseur die er altijd in huis is. Ja. Die ziet 3 à 4 keer per week de voorstelling. En die zegt dan ook van waar het aan het verslappen is. Of waar mensen op moeten letten of bij moeten springen. Dus ook om het scherp te houden. De musical director zit er ook. Dus die zegt van jongens, er zijn koorpartijen die zakken in, let erop. En dan heb je 1,5 uur voor aanvang. En dan mag je invullen zoals je wil. En hoe laat ben je dan hier? Qua tijd? Ja, qua tijd. Dus als wij een matinee spelen om 2 uur zoals vandaag, dan gaat om 11 uur de bussen uit Amsterdam. Dan zijn we hier om 11:15. Bus uit Amsterdam? Ja, een groot deel van de cast en van de crew komt uit Amsterdam. En ze laten daarvoor een bus op en neer rijden. Dus wij hebben een eigen bus. Dus als je een oranje bus ziet met soldaat van Oranje erop, is de kans groot dat we erin zitten. Oké, cool. Dus dan 11 uur zei je? 11 uur, ja. 11 uur.
dat is nog redelijk te doen als je dan 3 uur later al op het toneel moet staan, waarvan je een uur van tevoren zegt soundcheck, een half uur eigen tijd. Het is wel overzichtelijk. Je wordt steeds sneller in dingen ook, hè? Dus ook qua concentratie. Ik weet dat ik eerst stond ik 10 minuten voor aanvang omgekleed in het decor klaar. En nu ga ik 5 minuten voor aanvang lopen. Weet je, dat is ook... het is niet heel ver lopen, dat scheelt. Nee, dat is zo. Nee. Maar het is inderdaad wel... Je wordt daar beter in. En god. Het zwaarste is eigenlijk... Of nou, het zware. Maar waar je mee te dealen hebt, is dat je... Zeg maar op vrijdag speel je een avondvoorstelling. Dan rij je om 11:45 terug met de bus. Dus ben ik 1:15 thuis, zeg maar zo. En dan speel je de zaterdag 2. Dus een matinee en een avond. En zondag weer een matinee. Dus dat zijn korte nachten. Dus als je dan niet goed... En vooral op mijn stem letten eigenlijk. Wat je nu ook al... Ik heb nu ook al zo'n lekker rouwraadje. Het is nu ook echt de laatste week. En dat merken dan een hoop dingen wel. Maar als je dat niet goed traint en oefent en dat soort dingen. Dan gaat je stem er gewoon af. Maar dat is net als op tour zijn. Ja, een band is niet anders. Als die gewoon 30 shows in 31 dagen moet spelen. Joh, als ik al die Mick Jagger verhalen hoor over whisky en dat soort dingen en drugs en drank. En dan denk ik, joh, als ik 3 bier drink op woensdag, dan heb ik het vrijdag echt zwaar. Qua stem dan vooral. Ja. Ik ben ook niet te genieten waarschijnlijk, maar het is wel... Nee, maar de rest los je op met koffie natuurlijk. Veel koffie. Ja, dat lukt wel, maar je stem kun je gewoon niet fixen op zo'n moment. Of niet goed fixen. Dat zeg ik ook, dus als ik ziek ben, je kan in principe altijd spelen. Ja, tenzij je stem eraf ligt, dan kan je mensen niet aandoen. Ja. Hoeveel mensen werken er nou op dagelijkse basis hier? Want er zijn 26 mensen sowieso onstage. Ja. Dan heb je nog een groep aan techniekers, wat je zegt. Dus er zitten op een dag, in ieder geval aan onze kant, want je hebt ook het voorgebouw met de horeca en zo, dat weet ik niet precies. Ja, ik denk dat hier een mannetje 15 max rondloopt. Ja, heel veel meer dus er is, en verder is er 6 man kleding, of 6 vrouwen kleding eigenlijk, 3 kappen griem. Ik denk 10 tot 12 techniek. Het valt eigenlijk allemaal wel mee. Op de vloer lopen niet heel veel technicus, want alle decorwissels en dat soort dingen kunnen ze met z'n 3 à 4 doen. Er zitten 2 man altijd om de cues in de gaten te houden en iemand die met videomonitors naar de schermen in de gaten houdt. Want die gaan gewoon door. Dus ze houden met camera's dat heel strak in de gaten of de castleden uit de buurt blijven. En met die schermen lopen ook mensen mee, dus daar zijn ook technicus voor nodig. Er is altijd een troubleshooter, dus iemand die in principe een technicus die geen vaste rol heeft. Maar zodra er ook maar ergens iets hapert, is die vrij om daarheen te gaan. Ja. Een technicus voor de zenders. Dus er lopen achter de schermen naast de cast denk nog 25 man om de rest in goede banen te leiden. Wauw. En dat is een hecht team? Dat is een hecht team, ja. Dus ik merk helemaal bij de techniek, er zijn mensen die hier al 8 jaar werken. Ja. En dat, maar die hebben het dan ook zo in de vingers dat ze ook exact weet welke... Sommige orkestleden zijn er ook al sinds de première. En die spelen het dan niet elke dag, want volgens mij word je dan ook een beetje gek. Maar, het is wel, maar die spelen het wel veel, dus een hoop mensen zijn echt op elkaar ingespeeld. Ja, dat is ook alleen maar positief. Ik bedoel, als je zo'n hechte band hebt, zorgt het ook voor dat een voorstelling soepel kan lopen. Ja. Als jij niet weet of niet kan vertrouwen op die technieker die met jou mee moet lopen, dan zit je ook niet lekker dus daar moet je over kunnen praten en dat gebeurt ook echt. En ik merk binnen de cast ook, wat zo'n voorstelling ook levendig houdt, is dat systeem met understudies. Dus ik speel dan mijn scènes bijvoorbeeld bij de Koningin. In het paleis speel ik met Erik en Fred de rollen, Erik en Fred en Van Sant. De Koningin wordt door 2 mensen gespeeld, Van Sant wordt door 2 mensen gespeeld, Erik ook. En Fred heeft af en toe een understudy. Dus veel wisselingen. Dat wisselt zoveel, daardoor zo'n scène nooit niet zo snel sleets wordt. Want je kan niet op de automatische piloot, want je moet de hele tijd opletten wat mensen aan het doen zijn. Dus dat zorgt wel dat je erbij blijft. En dat vind ik ook wel echt leuk om als uitdaging binnen te spelen. En worden dan ook de kostuums naar jouw maat gemaakt? Ja, dus iedereen die een understudy heeft, er is ergens een rek waar al die pakken voor je klaar hangen. Maar die worden op maat gemaakt voor jou om... Ja, dus er is bijvoorbeeld uniforms. Het zijn echte legeruniforms. Die komen van een verhuur die echt legeruniforms heeft. Ja. Die komen in mijn maat. Ik weet niet in hoeverre erin geknipt wordt en dat soort dingen. Ja. Maar ik word in principe opgemeten. En als ik eruit groei of juist niet, of ze worden allemaal te groot, dan wordt dat weer op maat gemaakt. Ja. Oké, cool. Hey, wat mij opvalt nog in de voorstelling... Ja. Je rijdt motor. Ja. Je rijdt in een vliegtuig. Vliegt in een vliegtuig. Ja. Spoiler alert. Doet iets met een bootje. Ja. Je hebt veel... te land te zee in de lucht eigenlijk. Ja. Die motors die gaan echt... Die motors zijn echt, het zijn echte BSA's uit die tijd. Ze hebben er wel een nieuw motorblok in gezet en een elektrische startmotor. Anders was ik kuch op de eerste rij. Ja, dan sta je ze aan te trappen de hele tijd. Maar die rijden in principe echt. En ik had toevallig mijn motorrijbewijs al. Maar ook als je zo'n rol moet spelen, krijg je vanuit soldaat, laten ze je motorrijbewijs halen. Ja, ik dacht van het had net zo logisch geweest, bijna logisch,
als jullie stil zouden staan en wij zouden ronddraaien. Ja, moeten jullie wel hard draaien. Zo'n zaal, het lijkt af en toe heel hard te gaan, maar zo'n zaal draait maar 4-5 km per uur. Oh ja, het is door alle projecties en schermen. Rondje. Ja. Okay. En moet ik eerlijk zeggen dat die dus motoren... jij moet dan nog een flink gas geven om 2 keer zo, rond te komen. Zo hard gaan die motoren niet per se hoor. Nee, maar jij moet 2 keer rond. Ja. In ieder geval, je komt 2 keer voorbij. Ook nog in een andere volgorde. Ja. Ook zo'n nice streek dat je denkt, ben ik nou... Nee, dat klopt wel. Ja, ik heb het goed. Maar we suggereren natuurlijk dat we een heel lang stuk aan het rijden zijn. Ja, dat is goed. Dat is mooi hè? Dat is mooi ik vind het heel tof gedaan. Was het je opgevallen dat we over de brug rijden op een gegeven moment? Ja. Wij ergens qua timing rijden we precies over de projectie van de brug. Links komt die brug aan en dan matcht het precies. Dat is toch hartstikke mooi. Ja, ik vind dat super tof. Via de magic. Ja. Maar in een vliegtuigje zit jij ook, toch? Ja. Want dan moet jij heel snel naar Nee, daar zit mijn understudy in. Oké. Dan komen we gelijk terug op het stuk. Dat heb ik ingesproken. Ja, want nu denk ik, dan kan het niet. Ja, ik hoor jou. Nee, je hebt gelijk, ik was aan het twijfelen. Ik denk, ik zie jou volgens mij niet zitten. Nou, dus ik zat net te denken, staan er stemmen op band? Dat staat dus op band. Dat staat op band. Maar dat mag. Dat is niet... en trouwens bij het bootje, als wij het water ingaan en de muziek begint te spelen en we varen weg en het bootje staan onze stemmen ook op band. Dus dat is ook... Ja, anders red je het niet. Nee. Nee, of je zou Moet je heel hard schreeuwen over de muziek heen, 1100 man. Nee, dat werkt niet. Nee, oké, maar het zijn van die logische setups. Nou, en zolang je het niet merkt, is het ook... het houdt de illusie. Ja. Maar als jij nu in dat... de vliegtuig zit je dus niet. Maar op het eind... moet jij, wat je nou al zei, van wel buiten staan. Ja. Je hebt net een heel mooie backstage rondleiding gegeven. Daar heb je een beetje verteld hoe dat dan werkt. Storm, wind, regen, alles. Dus vandaag... moet je het gewoon doen. Bijvoorbeeld vandaag... ik kom heel vaak op mijn woorden terug. Nee, ik zit ineens te denken... Want het enige wat dat een beetje kan storen is wind. Ja. En het waaide vandaag best wel. Dan staat het Wilhelmus op band. Ja. Maar vaak is dat live. Dat is bijna altijd live. Behalve als het zo hard waait dat het in de zenders komt van de mensen die staan te zingen. Ja, daar heb je niks aan. Ja. Nu stonden de deuren ook half open. Normaal gaan ze helemaal open. Okay. En dan zie je... Maar Anders hadden wij koud gekregen of wat? Ja, en die schermen die hangen op 4 punten. En zodra de wind de hangar inkomt door de deuren en het gaat maar even tegen het scherm aan, breekt het uit zijn schaats. Dus dat heet de schaatsen, heb ik mij laten vertellen. Dan weten jullie dat ook allemaal niet. Ja, de schermen liggen op schaatsen. Maar die schijnen echt niet zoveel nodig te hebben om gewoon bij de as af te breken. Dus dan het is vooral tegen de wind. Maar in de winter heb ik wel zo'n showwatch gehad dat ik in de zaal naar de voorstelling kijk. En dan gaat inderdaad die deur open naar de buitenscène. En dan zie je iedereen, dat is echt vernikkelen. Want je krijgt wel echt een vrieskoude wind. Nou ja, de mensen om me heen zeiden echt, ik heb mijn zonnebril nodig. En ik denk, ik snap ook wel, je hebt net de hele tijd in een donkere ruimte gezeten. En opeens is daar volle bak licht, want het is overdag, wanneer deze voorstelling is gespeeld. Maar bij avond, richting de winterperiode, dat is ook bizar. Het donker, dan moet daar flink nog wel licht bij staan, wil je überhaupt zien wie er staat. Ja, want officieel is het tegen is de vliegtuigscène tegen de bevrijding, of na de bevrijding. Na de bevrijding, in mei. En we hebben hem met sneeuw gespeeld, met regen, met alles. Maar het is natuurlijk... het heeft zijn charme, dus mensen zullen daar ook... Ik moet wel eerlijk zeggen, laatste week... dat hoor je ook. Alles hoor je. Alles hoor je. In de 1,5 jaar dat ik dit gespeeld heb, en dat zijn iets van 380 voorstellingen, heb ik er nog geen 10 in de regen hoeven spelen bij het vliegtuig. Ja. Zelfs de dagen dat het de hele dag regent, hebben we het droog gehouden bij het vliegtuig. Heeft niet een overkapje gemaakt? Nee, dat is echt de hele plaats overkappen. Dus, nee, gewoon dat eerste stuk gewoon. Maar jullie staan. En dan zo net na de vliegtuig zou je laten regenen. Ja. Problem solved. Ja. Had gekund. Had gekund. Dus alleen beter met die motor wegrijden is dan weer lullig. Ja. Maar dat wordt er dan weer bij. Ik heb nog een paar vraagjes staan. Ik denk dat we daarna weer gaan afronden. Ja, dat is goed. Ik weet niet hoe lang we nou hadden om hier te gaan zitten. Ik weet niet. Het is nu 7:30. Precies het restaurant. Ja. Toiletpauze is ook moeilijk, zeker tijdens de podcast. Nee hoor, dat kan je gewoon op pauze zetten. Oh ja, kan je op pauze zetten? Ja. Doe even 2 tellen pauze. Ja, doen we dat? Ja. Doe een soort magische klap. Ja, ik hoop dat die niet is uitgevallen. Nee. Ik had weer een topidee om iets te doen en dat ging natuurlijk totaal mis. Nu is hij weer wifi aan het zoeken. Nee. Want zolang hij op rood staat, ga ik ervan uit dat het goed gaat. Is rood goed? Ja, maar rood is recording. Makes sense, toch? Ja, een klein beetje. Want hij vindt hem nu niet meer. Dus we zullen wel zien wat er gebeurt. Maar hij neemt wel op. Daar ga ik wel vanuit. Oké. Hoop ik toch, want hij blijft in het rood staan. Oké. Zolang dat is, zal het wel goed zijn. Heeft hij zijn eigen SD? Ja. Oké. Genoeg nerdtalk. Ja. We hadden nog iets.
Je had vragen. Ja, ik had nog vragen. Nummers. Aantal nummers wat gezongen worden in de voorstelling. Ja? Je hebt 1 solo? Zeg dat goed? Ja. 1,5. Ja, we zingen 1 nummer met z'n 3 en eigenlijk zing ik 1 nummer met z'n 4. Dat liefdeskwartet op het eind. Ja. Dat is eigenlijk mijn meest prominente nummer. Ja. En dan wat zinnetjes hier en daar natuurlijk. We hebben een hoop nummers die we met de vriendengroep zingen. Ja, als gewoon een koortje. Ja. Ik heb wel de hoogste nootjes vaak. Krijg ik door mijn strot geramd. Wat wel interessant is, maar echt leuk, ja. Ja, maar die nummers, die zijn ooit een keer uitgebracht op cd. Ja. Die worden niet per cast nog gedaan, toch? Nee. Dus jou zullen we nooit horen op de cd? Nee, je zal mij niet horen op de cd. Ik bedoel, we hebben het op de Uitmarkt en op tv en dat soort dingen hebben we wel nummers gedaan. Dus ik ben waarschijnlijk wel te vinden. Ja, het is ook, we zijn, dat is ook een beetje raar aan deze voorstelling. Je bent ook cast 15. Ja. Ik ben de 11e Christen Vries of zoiets, of de 12e. Dus dat is, ze blijven dat niet doen. Het zou wel leuk zijn. Ja, ik geloof dat zelfs bij cast 2 of cast 1 hebben ze de DVD al opgenomen. Dus mocht het ooit stoppen. Oh. Ik weet niet of ze daar ooit iets mee gaan doen, maar ik weet dat er ooit DVD-opnames geweest zijn. Ik vind dat altijd heel pijnlijk bij musicals. Ja. Dat ze geen video's uitbrengen. Ja. Terwijl dus ik snap dat het heel moeilijk is om over te brengen naar een DVD-formaat. Ja. Terwijl je moet die intentie uit de zaal voelen. Ja. Maar er gaan zo mooie musicals verloren door het gewoon niet op te nemen. Ja, nou heel vaak zijn de opnames er natuurlijk wel, maar niet voor publiek. Ja. Ik weet dat ik via internet heb ik ooit wel zo iemand gevonden die had zo'n hele collectie met allemaal van die regisseursregistraties en dat soort dingen. Dan krijg je wel echt de slechtste VHS-rips die je ooit gezien hebt van een voorstelling. Maar het is wel een manier om nog die oude musicals een keer te kijken. Nee, maar ja, we hebben nu de opnameapparatuur, we hebben de kwaliteit 4K, 8K. Ja. Je kunt het in hele mooie kwaliteit opnemen. Het is gewoon mogelijk. En nou, het is hier ook voor de regisseur, daar hangt een camera op de tribune. Ja. Die neemt in principe elke voorstelling op en ze bewaren dat tot een jaar of zo. Dus er zijn best wel veel registraties, maar die zijn gewoon niet voor publiek. Die zijn gewoon hier om te kijken naar de techniek, naar de spelers, naar de muziek. Ja, maar dat is ook goed dat daarvoor gebruikt wordt. Alleen op het moment dat het stopt zou ik zeker. Ja. Zeker met musicals anno nu. Dus ik geloof dat die registratie er nu ook is met de eerste cast. Maar ik weet niet of ze die ooit uitbrengen. Het is nu, met Soldaten is het anders. Kijk, een Miss Saigon of een Les Miserables, dat blijven ze doen over de hele wereld, her en der. Dus als je daar een DVD van uitbrengt, dan denk je toch dat mensen dan denken, dan koop ik wel een DVD'tje. Want dat scheelt. Nou ja. Hetzelfde hoor je altijd met een duur, CD of met een CD of een live optreden van bands. Dat mensen toch zeggen, ja, maar dan gaan we niet meer. Fans gaan toch, de gewone mensen gaan ook. Want ja. Maar kijk, ik bedoel, ik ben dan zelf een Springsteen-fan. Als ik naar Springsteen ga ik om Springsteen te zien. Ik denk dat naar Les Miserables ga je niet per se voor sommige mensen. Ik denk ook wel, maar het grootste deel van het publiek gaat voor de voorstelling. Ja. En die kan je ook wel zien op een DVD. En ik ben het er niet mee. Ja, dat bedoel ik. Ik ben het er niet mee eens, want ik zou ook naar theater gaan. Want, goed, je bent er nota bene voor opgeleid en je houdt ervan. Maar sommige mensen hebben het echt niet zo breed. En dan is €60 voor een kaartje is echt wel veel geld. Ik was gisteren aan het kijken voor Hamilton in Londen. Ja. Dat was gewoon 200 Ja, dat wordt sparen. En dan denk je, even kijken, een stol achterin is 37,5 pond. Dus dat is ook €50. Ja, dan zit je op het schellinkje. Ja, ook geen zin in. Dus als je wilt gaan, dan zit je rond de 100 pond. Dan heb je een restricted view. Dus dan moet je eigenlijk alweer naar de net iets duurdere. Ja. 200 pond, ik krijg het echt niet over mijn hart hoor, echt niet. Nee, dus dat snap ik. Dus kijk, als er dan een DVD is, dan denk je van dan heb ik het in ieder geval gezien. Ja. Dus ik heb op internet ook wel eens echt hele slechte rips van musicals zitten kijken, omdat ze niet in Nederland zijn en je wil ze toch zien. Dan hoop ik altijd nog wel dat ik naar zo'n musical toe kan uiteindelijk. Maar ik snap wel dat als er alternatieven zijn, dat voor een deel van het publiek echt wel een goed alternatief is. Kijk, wat je zegt, sommigen die lopen altijd of die zijn ergens altijd wel een keer een uitvoering. Ja. Maar zo'n Lord of the Rings, die hebben ze gewoon kut, klaar, daar gaan we niks meer mee doen. Wat ook heel logisch is. Want die tijd is gewoon gedaan. Ja. Maar daar is ook geen bewijslast van. Terwijl ze voor de promo en de trailer het wel hebben. Ja, en denk, dus er is ook altijd wel beeld dus wel. Ja, stom is dat. En misschien dat ze over 10 jaar zeggen van joh, we gaan het echt niet meer doen, dat er dan eens een keer iets komt. Ja. Dat is misschien aan de late kant. Ja, ik betwijfel het. Ik weet niet hoe lang, het is best lang geleden dat ik die heb gezien in Londen. En dat was al een aangepaste versie van Amerika. Want hier in Londen was hij 3 uur, terwijl hij eigenlijk 3,5 uur was. Ja. Dan denk ik van zo'n aanpassing, ik vind het jammer. Weet je, de echte fans,
die betalen daar graag 50, 60 euro voor. Ja. Voor een DVD, mooi boxje. Ik vind het lastig inderdaad. Ik vind theater en DVD laat zich over het algemeen niet zo goed mengen. Ik weet wat toen, we hadden een tijd in het Amsterdam een theaterinstituut. Daar stonden van een hoop, die schreven gewoon voorstellingen aan. Van jongens, willen jullie een registratie maken en naar ons sturen? Dan zetten we hem in het archief. Dan kon je echt mooie voorstellingen terugkijken. Ik denk, volgens mij weet 3/4 van de mensen niet eens dat dit er staat. Maar dat is inderdaad wel heel gaaf om te kunnen zien, ook als fan. Dat er gewoon iets van 30 jaar geleden, dat je denkt, ik kan dat toneelstuk gewoon nog een keer kijken. En met musical is dat op de een of andere manier vinden ze dat toch... Kijk, ik snap ook dat je dat niet voor iedere cast hier gaat doen. En Nee. niet iedere 1,5 jaar maar weer wel. een nieuwe. Maar ik geloof dus wel, ik weet niet of het zo. plan er is, maar het ligt er wel. En als ik over de muziek heb. Ik kijk net rechts schuin achter mij. Ja. In de zaal. Oh ja. Zag ik een klein projectieschermpje of een tv'tje ja, hangen. TV. Met de dirigent. Ja. Dus wij voor de ensemblescènes hangen boven de tribune hangt de dirigent voor de ondermaat aan te geven. Maar die is voor jullie ook essentieel? Ik gebruik hem niet. Hoor jij gewoon in je oortje? Ik weet niet of er mee geluisterd wordt. Ik heb geen oortje. Okay. Dus op de voorkant van de tribune liggen monitors. Die hangen ook in het grid. Dus we horen op zich alles wel terug. En ik doe in principe alles op de muziek. Maar voor sommige koorstukken is het wel handig. En bijvoorbeeld voor de koningin, die heeft een nummer. Maar de koningin zijn ook vaak actrices die niet per se uit de musical komen. Dus dan is het wel lekker dat er iemand even aangeeft waar alles gebeurt. Maar ik vind ze dan heel ver hangen vooral. Ja. Vanuit het podium gezien. Ja, dat is zo. Maar je hoeft ook niet te liplezen natuurlijk. Nee, dus zeker niet. Ik denk dat wij nog... ik zie mensen een beetje zenuwachtig. Ja, nou, dan ga ik je nog twee... ja, dat is goed. Twee vragen. Je mooiste vragen. Oh, nee, het zijn niet mijn mooiste die je al gehad. Oké. Dus de mensen niet hier afkappen, het zijn nog wel twee leuke vragen. Twee leuke. Als je wat meer wilt weten in ieder geval over de musicals. Ja. Want stel je gaat over een paar jaar weer een musical spelen. Ja. Dan denk jij, what the fuck is dat voor kleine musicalproductie? Ja. Want dit is wel echt een megastage. Dit is wel echt een megastage, ja. Hoe is dat voor een acteur om daarin te staan? Wat moet dat voor jou, wat vergt dat van jou? Nou, het grappige is wel dat je... waar je mee geconfronteerd wordt. Ik stond met Johan altijd in zalen van 100 stoelen. En nu, je bent in principe wel gezenderd. Maar het idee van zo'n voorstelling is wel dat je gezenderd bent om jezelf bij de laatste 10 rijen te krijgen. Dus je moet wel leren dat je eigenlijk alles groter en harder speelt dan je gewend bent. Maar ja, daar houdt het ook wel een beetje op. Maar het is fysiek, vraagt het wat dat betreft best wel wat van je. Maar het is helemaal voor een acteur in een komische rol, die toch ook speelt om reacties te krijgen, is het wel heerlijk dat je voor een zaal met 1100 mensen mag spelen. Want die alle 1100 lachen. Ja, als het goed gaat. Des te pijnlijker is het ook als het niet gebeurt. Maar het is wel, ik vind het wat dat betreft een hele dankbare voorstelling om in te staan. En is het dan, moet jij dan achter de schermen nog echt rennen van set naar set? Vooral aan het begin. In het begin hebben we hebben die ontgroeningsscène. Ja. Dan daarna komen we af. Is het een jaar later, is het een feest. Hebben we andere kleren. Dan rijden we naar de kazerne, gaan we af. En dan in de tijd dat de zaal naar het volgende decor draait, komen we weer in onze normale kleren op. Dus er is ren- en vliegwerk. Maar ja, ik vind het ook altijd... Daar mag je niet over klagen dan. Nee, dat vind ik ook echt. Ik vind van mezelf echt, je mag niet klagen hoor. Als je ook in het huidige politieke klimaat eigenlijk zo'n mooi ding van je vak mag doen. En daar nog een salaris voor ontvangt ook. Dat denk ik, nou... in een productie die zoveel mensen tot op het hart weet te raken, dan denk ik, nou, dan heb ik het echt goed voor elkaar. Wil ik best een sprintje trekken om een ander pakje aan te trekken. Dat was die snelheid, dat verbaasde mij, zou ik zo zeggen. Van hoe doe je dat? Want als je kijkt naar de backstage, dan zijn het ook echt losse sets waar je doorheen volgens mij voorbij. En je moet bij de repetities goed onthouden waar wat zit. Want als je de verkeerde kant van de ring pakt, dan moet je echt een eind rennen. Wat wel, we hadden zo in onze repetitieperiode sloten we af met donderdag een doorloop, vrijdag een doorloop en zaterdag was onze première van de cast 13, de eerste cast waar ik in zat. En die donderdag en die vrijdag had ik geen 1 snelverkleding gehaald. Dus ik heb vaak dat ik dan wegren, dat het scherm dicht gaat. En als het scherm open gaat, ben ik vaak ook nog de eerste die je ziet. Dus dan gaat het scherm open bij de stoel waar ik in zit te wachten. Nou, de eerste keer zat ik daar helemaal niet. De tweede keer zag je me erheen rennen. En de dag daarna was onze première. Dus al mijn teksten, alles wist ik zeker. En ik heb echt nachtmerries gehad dat ik geen 1 snel verkleed. Het is allemaal goed gegaan. Maar ik vond het zo bizar om te ontdekken dat dat dan de dingen zijn waar je nerveus voor bent. In plaats van je liedjes, je teksten. Maar daar ben je dan zo op gerepeteerd. Maar je in 12 seconden omkleden, dat vind ik echt... nee, dat train je verder nooit.
Dus dat is voor jou ook gewoon 1,5 jaar aan amazing en hoe moet je zeggen? Nou, ik heb hier wel echt mijn ogen uitgekeken en ik heb echt hele mooie mensen ontmoet en een hele andere kant van het vak leren kennen. Echt ambachtelijk, gewoon 6 keer in de week je voorstelling spelen en zorgen dat je er staat. Je bent verantwoordelijk voor je eigen aandeel en dat wil je goed wegzetten. Dus het is echt hard werken, maar het is ook echt, ik heb er echt heel veel voldoening uit gehaald. Dus dat is echt... Ik ben blij te horen dat het zo goed gaat en dat jij iets hebt gedaan wat je voorheen ook niet wist dat je dat zou gaan doen. Ik ben toch blij dat ik jou erin mee heb kunnen trekken. Ja, ik vind het tof. Dank dat ik hier mocht zijn. Dan Zeker. heb ik gewoon een slotvraag voor je. Ja. Want je zegt al van de komende tijd ga je even rust nemen en wat kleine dingetjes doen. En dan naar het volgende jaar toe. Zou je nog een keer in een musical willen gaan spelen? Zeker. Maar ik moet eerlijk zeggen, ik ben... Of ben je gewoon nu beu? 1,5 jaar en... Nee, het stom is, ik vraag me af in hoeverre dit nog kan. Weet je, want er zijn weinig producties die zoveel spelen en het zo lang volhouden. Dus ik heb nu 380 keer een voorstelling gespeeld. Dat gebeurt niet heel vaak. Maar dan nog, joh, ik zou als Endebolle op Mol of hoe heet als er een stuk komt waar ik zo mijn ei in kwijt kan, dan zou ik dat zo weer doen. Ik ben in mijn jeugd ook bij amateurmusicals begonnen, omdat ik het genre zo tof vond. Als er iets tofs voorbij komt, zou ik het zo weer doen. Okay. Zeker. Tof dat ik hier mocht zijn. Ja, bedankt voor je tijd. Tof. Jij bedankt voor je tijd, want jij had ook gewoon in de bus terug kunnen zitten inmiddels. Ja. Maar ja, dan zit je thuis, hè. Nu is het nog gezellig. Ja, en België speelt toch niet, dus dat maakt allemaal niet uit. Dus, nee. En dat is geen UFC-fight. Weer? Gisteren was België en dadelijk is Engeland. Zo wordt, maar de verliezersfinale, die zit er toch? Dat is zaterdag. Oh, zaterdag. Maar dan kun je niet. Nee. Dan moet je spelen. Ja. En UFC is geweest, dus... Ja, die moet ik nog terugkijken. Oh, dan ga ik nog niet spoilen. Nee. Spoiler alert. Ja, dat zou dan spoilen, want dat is afgelopen weekend gebeurd. Voor de mensen die het nog niet gekeken en fan zijn, zeker checken. De laatste match, de rest kun je gewoon skippen. Dat was. Hey, dank voor de tijd. En wij gaan elkaar vast gewoon een keertje. We houden contact, Sowieso. dankjewel. Dank.